iets, zegt hij. En hij heeft natuurlijk gelijk, want hij ligt op die buitenspel te loeren. Ja, als je dat dan ook nog eens in de gaten moet houden, dus de paas van Duarte, dan staat het recht. Jovic nog net zijn 16 uit, maar riskant, want Lindelpauw. Sterman ziet af, voorzet, Jovic komt plukken.